Nou, je doet aan skeleton. Wat is het precies voor sport? Skeleton is eigenlijk een extreem wintersport. Valt om de categorie bobsleeën. Bobslee, rollen en skeleton zijn dan de drie van zijn sporten die op een bobsleebaan doen. Skeleton is er één van, waarbij je eigenlijk plat op een slee met je hoofd 2 centimeter van het ijs headfirst van een bobsleebaan naar beneden gaat met zo'n 120, 130 km per uur. En wat is er zo leuk aan? Je krijgt heel veel adrenaline in je lichaam en het is gewoon keivet om toch een sport te doen die toch wel een beetje gevaarlijk is, een beetje spanning bij komt kijken. Ja, het is gewoon keivet om dan naar beneden te gaan met zo'n hoge snelheid. En wat vind je van skeleton als sport? Oh, ik vind het een hele mooie sport. Wel heel bijzonder. Het is iets aparts. Het is heel wat anders dan voetballen of mountainbiken of noem maar op. Maar het is heel erg bijzonder. Ik ben in aanraking gekomen via mijn school. Ik zit op het SIOS. Vanuit het SIOS hebben we een uitnodiging gekregen voor talentenscouting van de Bob en Sleebond. Dat was op Papendal. En daar ben ik heen gegaan. Ik heb eerst een beetje georiënteerd van wat is skeleton precies en een beetje op school gevraagd. En mijn vrienden zeiden allemaal, je bent echt gek als je dat gaat doen. Ja, en toen was het voor mij al een reden om het wel te gaan doen. Bram is in een jaar tijd flink gegroeid. Ben je trots? Absoluut, zeer zeker. Ja, wat dacht je wel? Ja? Nog geen jaar dat hij erover gedaan heeft. Ja. Ik vind dat je knap gedaan hebt, binnen een jaar zeg maar. Ja, een klein jaar. Dus ik ben er heel trots op. Dus, Ja, we zijn er trots op hem. Ja, absoluut. Ik ben heel trots, uiteraard. Ja. Heeft het heel goed gedaan. Het was een onbekende sport voor hem. We gingen eigenlijk alleen voor de lol een beetje kijken. Ja, dat hadden we van tevoren niet verwacht. En hij kende de sport daarvoor ook nog helemaal niet. Dus het was voor ons allemaal eigenlijk helemaal nieuw. Ik was eigenlijk altijd wel een beetje op zoek naar een uitdaging. Ik heb ook parachute gesprongen. Dat is ook niet iets dat je zo 1, 2, 3 gaat doen. Ja. Dat leek me ook heel erg vet. Ja. En ik was eigenlijk altijd wel op zoek naar dingen die anderen niet zo graag zouden doen en er wel wat spanning bij komt kijken. Ja. Maar Bram en het hele gezin ook moeten veel voor opgeven nu. Ja. Elke week hier naar Harderwijk een heel eind rijden. Ja, dat klopt. Is het dan het waard? Ja, ik vind het wel waard. Ja, maar het klopt wel wat je zegt. Daar gaat heel veel tijd in zitten. Je moet er extra voor reizen. Het is toch van Venray af 1,5 uur iedere week even op en neer. En dan is een paar uurtjes trainen en dan zitten we weer op voor die dag. Dan moeten we iedere zaterdag hier voor naar Harderwijk om hier de start te trainen. Dat zie je ook wel hier op de baan. Ja, we hebben natuurlijk vorig jaar in februari een scoutingmoment op Papendal gehad en daar heeft hij toen op gereageerd. En eigenlijk vanaf dag 1 was ons wel duidelijk dat daar wel potentie in zat. En ik denk dat dat ook er goed uitgekomen is. Ja. Maar zou je niet liever zien dat Bram gaat voetballen? Nee. Dat doen er al zoveel, hè. Dit is wel iets aparts. Ik vind dit wel wat hebben. En wat voor andere sporten doe je nog meer? Naast skeleton doe ik ook nog thai-boksen en heb ik atletiek en krachttraining. Ook zit ik op het SIOS, daar sport ik natuurlijk ook heel veel. Ik zit in mijn 3e jaar sportcoördinatie geuniformeerde beroepen, dus dat is richting politie, defensie. Daar krijgen we militaire zelfverdediging en verder hebben we ook spel, dus volleybal, korfbal, hockey en zwemmen en zo, dat hebben we ook allemaal. En zie jij ook wat de sterke punten zijn van Bram? In skeleton? In skeleton, ja. Ja, de start vooral is heel sterk. En aan de bochten kan hij misschien nog iets veranderen. Maar vooral de start is heel goed bij Bram. Nou, zijn doorzettingsvermogen denk ik. Zijn doorzettingsvermogen. Ik denk zijn kracht is zijn doorzettingsvermogen. Zijn lef natuurlijk. Wat hij voor plan is, dat moet hij ook, of dat wil hij ook bereiken. Ja, daar gaat hij alles voor opzij zetten.
Ja, hij is pas een jaartje bezig, waarvan pas eigenlijk 4 maanden op de slee. En als je ziet wat hij in die korte tijd bereikt heeft, ja, smaakt dat natuurlijk naar meer. Er is overal winst te verhalen. Het zou niet goed zijn als dat niet meer zou zijn, want dan zou je nu in je top zitten. Maar ja, ik denk zijn doorzettingsvermogen, dat hij het echt wil, dat hij er echt voor gaat, ja, dat is denk ik wel zijn kracht. Nou, hij is gewoon, ik denk dat hij gewoon vooral qua sturen doet hij het op dit moment goed. Had hij in het begin wel wat moeite mee. In het begin nog wel een paar keer even op zijn rug gelegen, zeg maar, in plaats van op de slee. Maar ja, hij heeft zich daarin gewoon heel goed ontwikkeld. Nou, ik heb sowieso heel veel lef en ja, ik ben niet bang naar beneden te gaan. Ja, en ik ben gewoon heel gemotiveerd om verder te willen leren en om progressie op te bouwen. En om uiteindelijk aansluiting te krijgen bij de top. Ja. En wat zijn jouw verbeterpunten? Mijn start is wel een verbeterpunt. Daar ga ik komende zomer ga ik daar veel op trainen. Daarom doe ik ook sprinttraining en krachttraining. Sprinten, gewoon snelheid, voetplaatsing, ja, wat sterker worden, een paar kilootjes erbij eten. En ben je wel eens bang dat als je zo naar Bram kijkt, dat hij flinke blessures krijgt? Nou, ooit denk ik er wel aan en ja, dan moet er niet te lang bij stilstaan. Want als je naar die sport kijkt en je ziet hem er in die baan liggen, net in Oostenrijk en in Lillehammer. Nou, en je wilt een foto maken en je hoort dan moet ik alle foto maken, want dan is hij er al. En als je dan kijkt hoe die door die bocht vliegt, ja, ooit dan vlieg je eraf en dan komt je toch wel weer op. Maar ja, in elke sport zit risico aan. Ik vind het niet leuk, laat ik het zo zeggen. Ik denk niet van, oh, hij gaat eraf als er maar niks gebeurt. Als hij in het buitenland zit, dan is het wel iedere avond van, ik wil wel een sms'je hebben. En het eerste wat ik vraag is, ben je nog heel? Als dat niet zo is, dan wil ik daar graag foto's van zien. Daar word ik er niet blij van als ik dan een schaafwond zie. Maar aan de andere kant denk ik van ja, als ze gaan voetballen en ze worden een keer flink onderuit getrapt, kun je ook je scheenbeen of ik voor wat breken. Ja, ik ben wel bezorgd, maar ik ben niet overbezorgd dat ik denk van ja, je moet het niet doen, want er kan weet ik veel wat gebeuren. Jawel, ja, nou, daar maken we ons best zorgen over. Ja, je kunt er niet alles aan doen, maar ja, het is toch, ja, hij probeert het zo goed mogelijk te doen, maar iedere baan is verschillend. En het hangt er vaak vanaf hoe dat je een baan ja, inkomt of een bocht inkomt. En ja, soms crasht hij wel eens en dan komt die bondenblauw terug. Als je in die bocht in Lillehammer ziet, die bocht 13, nou dat is scheuren en hoeps, weg is die. Ja, en dat is dan toch wel een beetje eng. Ja? Maar ja, dan moet je hem niet te veel bij nadenken, hè? Want anders is het helemaal verkeerd. Ja, heb je ooit blessures gehad? Nee, eigenlijk niet echt. Ik heb één keer heb ik een flinke tik gehad in Noorwegen. Daar heb ik mijn botvlies daar beschadigd. Bram heeft toch wel een paar keer flink blessure gehad, ook bij zijn knie. Het botvlies was geïrriteerd, was beschadigd. Dat was niet heel fijn met lopen, daar heb ik wel last van gehad. Maar geen echte dingen gebroken of echt hele zware blessures, nee. Dat heb ik eigenlijk nooit gehad. Maar als ze op de baan liggen, dan moeten ze een gebitje in. En dan hebben ze nog van die padding die ze dan onder het pak stoppen om ja, de armen en de benen, de punten waar ze zich vaak stoten, die proberen ze toch zo goed mogelijk te beschermen met die padding. Dat is een soort foam, zeg maar, wat ze als extra bescherming in het pak stoppen. En ik zag je net al zelf van de baan afgaan. Was ook Wat leuk, vind je hè? ervan? Heel erg leuk, zeer zeker. Jij bent er ook afgegaan, dus wat vond je ervan? Ja, leuk zeker. Ja. En wat hoop je nog voor Bram in de toekomst eigenlijk? Ja, dat hij een goede skatingcarrière gaat hebben. Maar dat komt wel goed, denk ik.
dat hij naar de Olympische Spelen gaat en dat hij zijn doel kan verwezenlijken. Dat hoop ik echt voor hem. Want daar knokt hij hard genoeg voor en dan is het mooi natuurlijk als ze dat kunnen bereiken. Ja, en heeft een mooi streven. 2018 Pyongyang is een streven. Nou ja, of dat haalbaar zal zijn, dat zullen we zien. Over 2 jaar, ja, daar wil ik wel heel graag mee, als het kan. Ik zeg als het allemaal kan, hè. Dus we zien wel, ja. Maar ja, zijn doel is Peking, Beijing dan in 2022. Het streven is naar 2018 in Pyongyang en mijn doel is 2022 in Peking. Ja. En acht je die kans reëel of hoop je er vooral gewoon heel erg? Nou, er moet heel veel en heel hard getraind worden. En daar ben ik nou plannen voor aan het maken. En ik hoop dat alles goed komt. Ik ga er wel voor in ieder geval. Ja.